Het Frieske Geer kan zich weer volle makkelijker pachtlaan in natuurgebieden naar de man brengen. Boeren hebben zonder het verdwijnen van het molkwotum verlet van meer laan. De boeren moeten wel voldwaan aan de eerste van het Frieske Geer, wat dong en bestrijdingsmiddels omgeeft. Het goud van de goudschat van Dron Riep en de fibula van Wienaam is volle zuiverder als orensteken uit die tijd. Dat het blikkend in het onderzoek van het Nationaal Lucht- en Ruimtevaartlaboratorium. De instantie heeft onderzoek naar de topsteken van het Fries Museum zelfs onbeen. De fibula bestaat uit 23 karaats goud, wat heel zuiver is. De gouden gesp van Dron Riep is 22 karaats. Een jontje-jarige automobilist uit Menaam is juist slim van Woenerekken bij een ongeluk op een Mierdiek in Menaam. Het slachtoffer botste de machineauto op een beam. Daarna kwam een verste zitten in de wijn. De brandwacht moesten eruit hellen. Er waren geen oorauto's bij het ongeluk belutsen. Joen heeft vannacht aan de kust en op het water een hudde zuidwestenwind. Kans op een bui en het wordt 100 graden. Morgen is nog wat buien, middags droeg het op en komt de zinnen erbij. Het wordt 14 graden en het zit een matige zuidwestenwind.